de perceelhoer voorzitter en ondervoorzitter, respectievelijk Paul Soboharjo en Bronto Soboharjo, die hebben zaterdag bij een structurenvergadering heel wat uitlatingen gedaan richting de ABOP. Dit legden wij voor aan ABOP-topper Ramon Kodemusu. En Ramon Kodemusu die geeft eraan dat hij meer politieke volwassenheid verwacht van de perceelhoer. Wij hebben plusminus 4,5 jaar samen gewerkt. Laten wij het op dat niveau houden en ons niet als kinderen gaan gedragen. U hoort ABOP-topper Ramon Kodemusu. Wij hebben mensen gemaakt tot vicepresident, tot president, tot voorzitter van het parlement, merkte Bronto Soboharjo op. Maar op het moment dat wij niet meer voor ze willen buigen, niet voor ze willen knielen, dan trappen ze ons net als op zwarte aarde. De partij gaat alleen maar groter worden, zegt Bronto. Ze beseffen niet dat ze een strategische fout hebben gemaakt, een politieke blunder om ons zo te behandelen. Ze beseffen niet dat dit het begin is van hun einde. Hoe reageert u hierop? Nou, kijk, een paar woorden zijn daar gevallen. Ik kan me wel terugvinden. Maar weet je wat dat ding is? Een blunder, sowieso een blunder. Maar blunder voor wie? Wie heeft geblunderd? Is de vraag. En de mij takwansani, te woyo yagi wosi suma serie. Kijk, wanneer we samenwerken en we zijn uit elkaar gegaan, laten we liever doorgaan met de orde van de dag. Maar laten we niet proberen om elkaar te verwijten. Omdat kijk, we hadden goede tijden met de PL. En nu dat we niet meer zeg maar samenwerken, dan moet het niet zo zijn van dat we elkaar gaan verwijten. Het is niet gezond. Laten we ons opstellen als volwassene politici en kijken hoe we dit land naar grotere hoogte kunnen brengen. Maar om elkaar te verwijten, ik zou de heer Soboharjo adviseren en zoon adviseren om dat pad te verlaten. En laten ze kijken hoe ze de PL naar een grotere hoogte kunnen brengen. Maar om elkaar te verwijten, het is niet gezond voor mij. Verder wordt er gezegd, dus Bronto Soboharjo, hij instrueert de samenleving en de PL'ers vooral om alles wat gegeven wordt, dus gegeven wordt door de ABOP, om dat te nemen en voor Yagi-ding op 25 mei 2025. Nee, maar dat hebben ze niet in handen toch. Het volk heeft een vrije wil. Het volk kiest voor wat ze willen. Dus zulke geleden ga je altijd horen. Maar uiteindelijk heb ik daar net gezegd toch. Te woyo yagi wosi suma serie. Dus laten ze zich netjes gedragen. Dat is het beste. Maar om adviezen te komen om niet meer op de ABOP te stemmen, dan dingen nemen en niet voor de partij te stemmen. Je kan het niet bepalen. En in Sapwansa niet meneer Ganes. Alibidis na Aikondre Ade. We zijn allemaal bekend met de entiteiten van de verschillende politieke partijen in dit land. En afvallig voor Sranasap ook toe wie Soboharjo is. Afvallig voor Sranasap ook toe wie Ronnie Brunswijk is. Dus laten we even afwachten. Over enkele maanden is de verkiezing daar. Maar om elkaar te verwijten, nee, laten we dat niet doen. We zijn als vrienden uit elkaar gegaan, zegt Paul Soboharjo. Maar in de tussentijd ageert Wawrak daarna als vicepresident. Want de droom van de president is vervlogen. En dat is hatting. En ik kan hem niet helpen. ABOP en PL zouden de grootste combinatie kunnen zijn. Marinus B. zei dat ABOP 17 zetels gaat halen. Blijf dromen, zegt Soboharjo aan B. Die wraakactie heeft dus volgens Soboharjo geresulteerd in de ontheffingen van partijtoppers en het ontslag van de bisa-minister. Kijk, weet je wat dat ding is? Wanneer een persoon pijnigt, gaat de persoon killen toch? En dat is het geval nu op dit moment. En daarom zeg ik blijf hetzelfde zeggen. Liever laat Soboharjo en meneer Bronto focussen op de PL.
laten ze proberen om de PL naar een grotere hoogte te brengen. Het heeft geen zin, omdat als de ABOP moet groeien, het is niet afhankelijk van de PL. Kijk hoeveel Javanen nu bij ons dagelijks aansluiten. No? Dat moet u duidelijk zien van, er is wel iets gaande binnen de PL. En we weten toch, hoeveel zetels had PL toen de tijd? 7 zetels toch? Hoeveel hebben ze nu? En nota bene door de ABOP hebben ze een makere eentje nu. Begrijpt u? En nu dat je eruit bent, dan ga je met deze akkefietjes komen. Wel, we zullen straks zien. We zullen straks zien wie groter uit de bus zal komen. Dat gaan we zien toch. Maar om elkaar te verwijten. PL heeft maar 1 zetel. We hebben ze twee ministeries gegeven. PL zegt dat ze jullie groot hebben gemaakt. Maar omgekeerd ook toch. Daarom heb ik gezegd van, het is niet goed, het is niet gezond om elkaar verwijten te maken naar elkaar toe. Het is niet gezond. Ik kan me nog heel goed herinneren, ik ben ook bij die onder Osso geweest van de PL. Dat is te onverwacht geweest, van waar u bent, ja, district Para. En even zeggen, in feite door de PL bent u gekozen geworden. Tuurlijk, maar ook door de ABOP is heer Carter binnengekomen toch. Dus we hebben elkaar geholpen. En niet dat we niet meer samenwerken. Laten we vriendelijk doorgaan. Maar laten we niet verwijten naar elkaar. Ik vind het politiek onvolwassen. Begrijpt u me? Als je nou een vrouw bij de Tolibito praat, meneer Somohaja is boven de tactiek heel ervaren politici. We kan maar gedragen netjes. Laten we verder gaan. Misschien morgen kunnen we weer samenwerken. Klaar. Zo zeker, laten we politiek sportief blijven. Maar kunnen een soort vuilsmelterij, het is niet nodig. Nee. Maar toen die samenwerking er nog was de PL zo tegen de ABO? Maar daarom zeg ik u toch, in onze eerste interview heb ik gezegd van, ik had een goede samenwerking met de heer Bronto. Daarom heb ik gezegd van, in dat interview heb ik gezegd van, ik betreur het dat het zo ver is gekomen. Begrijpt u me? Maar ik zie van nu, men heeft gekozen voor een andere pad. Maar, men sapotja de maguere. Men sapotja de mago. Omdat ik heb het al gezegd, deze verkiezing is van de ABOP. Ik kan dus zeggen wanneer ik ga op pot was aan was, maar ik kan dus zeggen wanneer. Zomaar een slachtoffer nodig. Meneer Bronto toch, het is niet plezierig voor mij. Maar, daar moet hij zien van, kijk, je moet één ding weten. Er zijn gangsters in de politiek. En je komt niet onderuit. En wanneer is een gangster, daar heb ik het niet over criminelen. Maar het zijn gewoon mensen die niet kan tegenwerken in politiek Suriname. En daarmee moet je degelijk rekening houden. Kijk waar de PL nu is en kijk waar de ABOP nu is. En kijk de positie van de heer Brunswijk nu in politiek Suriname. Dus dat geeft jou al genoeg stof om te gaan nadenken van hoe moet ik me gedragen. Vooral nu naar de verkiezing van 2025 toe. Dus laten we dat pad verlaten. Laten we zich gedragen als volwassen politici. En kijken hoe we beide partijen naar een grotere hoogte kunnen brengen. Dat is mijn advies. Niks meer, niks minder. De manier hoe de PL zich nu uit, straalt dat geen volwassenheid uit? Ja, dat is kinderachtigheid voor mij. Dat is kinderachtig. Het is kinderachtig. We hebben samengewerkt, het gaat niet meer door. Klaar. We zijn Surinamers. Zo had je nou een huwelijk? Zo hoort het. Zo hoort het. Vooral als volwassenen. We hebben niet te maken met kleine kinderen hier. Ja. Maar de Sansa Paul Somoharjo, voorzitter Taki, dat het gedaan is voor de ABOP. U zegt van, dit is de time voor de ABOP. Maar ook omgekeerd toch. Ook wij van de ABOP hebben ook zoveel gedaan voor de PL. En het is niet goed, het is niet fatsoenlijk om bepaalde dingen hier prijs te komen geven. Maar ik praat met de voorzitter. Ik heb een goede band met de voorzitter van de ABOP. En ik weet heel veel. Maar het is niet gezond om nu zaken naar buiten te brengen, in de publiciteit te brengen. Maar de ABOP heeft ook PL ook met heel veel geholpen. De heer Bronto Somoharjo zegt nu wel heel veel dingen. Dat dingen zelf bij de PG terecht moeten komen. Hij mag. Is zijn gedrag, is zijn manier van aanpak. Maar wij van de ABOP gedragen zich niet zo. Als er wat is, dan bespreken we het binnenshuis. Maar we gaan niet in de media komen en met allerlei zaken naar buiten komen. Ik heb het niet geleerd binnen de ABOP. Binnen de ABOP leren we wat diplomatie is. En diplomatie is hoe je moet gedragen binnen de politiek. Maar om na samenwerking, dan kan je met allerlei zaken naar buiten komen. Het is niet gezond. De ABOP heeft PL geholpen, ook omgekeerd.
Maar iedereen weet het. Wij van de ABOP hebben ingeleverd om de PL groter te maken. We weten het toch. Het is te zien toch met één zetel zoveel ministeries en zoveel directeurposten. En daar heb ik nog niet gepraat, heb ik nog niet gesproken over interne zaken waar de PL injecties geeft, waar de voorzitter van de partij injecties geeft. Begrijpt u me? Maar het is niet nodig om zulke zaken hier prijs te geven. Dus laat de PL zich netjes gedragen. Laten ze proberen om de partij naar een grotere hoogte te brengen, want de partij heeft maar één zetel nu op dit moment. ABOP heeft nu op dit moment 9 zetels. Ja? En de ABOP komt zeker in 2025 groter uit de bus. Maar wat we ook zien gebeuren, heer Kodemusu, is dat de PL zaterdag met de 20+ namen zijn gekomen van kandidaat-ministers. En gisteravond kregen we het nieuws dat nu de ABOP, het ministerie van Binnenlandse Zaken, opeist. In feite is de PL niet meer in de coalitie toch? Het is al vrij duidelijk toch? Niet definitief, maar het is al duidelijk toch? Dus we houden u voor de gek. We houden u voor de gek. Je gaat naar een meeting, dan kom je met allerlei vuilsmijterij naar buiten, dan kom je met kandidaten. Wie is nog gek geworden? Dus laten we elkaar niet voor de gek houden. Als je andere vragen heeft, dan ben ik wel bereid te beantwoorden. Maar PL, no, de man niet jaren samen. Nou, omdat die samenleving het graag wil weten, de uitlatingen die ze atrobi die snow tussen ABOP en PL, doet het de ABOP, schaadt het de ABOP? Nee, kijk, laat het duidelijk zijn. De ABOP heeft geen enkele ruzie met geen enkele partij. Wij hebben geen ruzie met enkele partij, zelfs de PL niet. We zijn politiek bezig en wij zijn politiek sportief. We weten hoe het hoort. We hebben samen gewerkt, het gaat niet meer door, punt. We zijn Surinamas. Als we wat moeten drinken of wat moeten nuttigen, doen we dat graag. Zo simpel is dat. Als we morgen weer met de PL moeten samenwerken, werken we gewoon samen. Daarom, het is beter om zich kalm te houden, zich netjes te gedragen en proberen om beide partijen naar een grotere hoogte te brengen. Maar nu zonder de backing van de PL, hoe staat het met uw positie straks, mocht u weer op de lijst geplaatst worden? Mijn positie, ik ga je eerlijk zeggen. Kijk, nu hebben we een andere stelsel. Als de partijleiding mij op een verkiesbare plaats plaatst, want de ABOP para van 2020 is geen ABOP meer van para 20, anno 2024. De ABOP is behoorlijk groeit in het district. En het is te zien. Begrijpt u? Te zien waaraan. De mensen die participeren toch, wanneer we vergadering houden, je ziet hoeveel mensen die participeren. Tuurlijk, politiek is een blinde muur, maar dat geeft hoop. Dus was het goed? Ja, we hebben iedereen nodig binnen de partij, ongeacht wie dan ook.